Welkom terug bij Henkies Papiamento. In het papiament zijn er woorden die meerdere betekenissen kunnen hebben. Vandaag ga ik 2 voorbeelden hiervan behandelen. We beginnen met nummer 1, pisca. Pisca. Pisca betekent vissen. Mi ta bij pisca. Mi ta bij pisca. Ik ga vissen. Pisca met een accent. Pisca met een accent betekent vis. Ave nos come pisca. Ave nos come pisca. Vandaag eten we vis. Comida. Comida. Comida betekent eten. E comida ta dushi. E comida ta dushi. Het eten is heerlijk. Comida met een accent. Comida met een accent betekent groeten. Nang Amanda comindabo. Nang Amanda comindabo. Zij sturen de groetjes. Dankjewel voor het kijken en tot de volgende keer. Vergeet niet te abonneren op het kanaal en like de video. Ayo!